Ik was een jaar of 12. Toen ben ik begonnen als DJ, zeg maar. Gewoon met een geleende cd-speler van opa en oma en de box. Van mijn ouders, bij wijze van. En dat heb ik jarenlang gedaan met een vriend van me. Uiteindelijk zijn wij bij een bedrijf terechtgekomen, Hardingsveld Giesendam. Die deed de grotere drive-in shows, de bekendere drive-in shows. En daar vandaan ben ik weer overgegaan in artiestenbegeleiding, qua geluid dan. En dat was altijd 1, 2, 1, 2. Ik zeg, joh, weet je wat, zet maar een liedje aan en dan zing ik wel. In plaats dat ik daar 1, 2, 1, 2 door de zaal heen loop. En zo is eigenlijk mijn zangcarrière begonnen. Maar ja, heel jong eigenlijk al bezig met muziek. Ik werk niet meer hiernaast, zeg maar. Ik ben aanwezig op de zaak. We hebben een eigen zaak. We doen sloopwerken en asbestsanering. Dus wij slopen alles wat een ander gebouwd heeft. Geen auto's, dat denken heel veel mensen. Maar wij doen echt huizen en fabrieken en dat soort dingen slopen. En daar ben ik bij aanwezig. Maar dat is geen werken, dat is gewoon hobbyen. En zingen is natuurlijk ook een hobby van me. En de laatste 10 jaar ben ik redelijk uit de zaak, zeg maar. En meer op de muziek gaan toeleggen. Maar ik doe nog steeds wel projecten mee aannemen en de handel en de wandel. Dat doe ik nog steeds wel, ja. Ik geef inmiddels het Waalkaderfeest. We hebben het Hollands Spektakel. Ja, en hoe gaaf zou het zijn gewoon om een stadion te vullen? Ik bedoel, als je een stadion kan vullen, dan ben je gewoon echt een groot artiest. En of dat dan het Gelderdoom is of heel groot gedroomd een arena. Maar dat zou ik echt te gek vinden om dat gewoon op je eigen naam. Dus gewoon echt puur van, jongens, Frans-Duits staat in het Gelderdoom. En dan gaan we met z'n allen naartoe. Dat is echt een stoute jongensdroom.